van de Tweede Wereldoorlog in Europa. Er zijn nu nog een aantal veteranen die leven en het de eerste hand kunnen vertellen. En daarom wilden we afsluiten met de Star Spangled Banner. Die veteranen die nu nog leven, die verdelen dat. Zelf zeggen ze dat ze alleen hun plicht hebben gedaan en dat de echte helden op de begraafplaatsen en op de familiekerkhoven liggen. Maar ze zeggen ook dat niemand van hun kameraden het leven heeft gegeven. Dat is hun afgenomen. En het is nu aan ons om al die verhalen te blijven vertellen. Na het Amerikaans volkslied is er gelegenheid om krans of bloemen te leggen. Dat zei Mirjam ook al. En daarna zal Mirjam nog kort het woord hebben. Namens het verpaap bedank ik u alvast dat je hier wordt. En ik bedank ook namens alle burgers en soldaten die dit niet meer zelf kunnen doen om u te bedanken.